Kijk nou toch. Hallo. Hallo. Bekende gezichten, hè? Wij, jullie voor ons, maar wij... Oh, ik begon zo te twijfelen. Ik dacht van, hoi, Hoi, Bas. Johan, ik ben Henny. Henny? Henny. Johan en Henny. Johan en Henny. Dat heb je ook fijn uitgezocht, jongelui. Ja, Ja. hier zitten we vaker, hè? Als je een toertje aan het maken ziet. Ja. En hier is lekker een Machado. En Ja. kom je nog langs, ja? Joh. Ja. Dat is eigenlijk gratis entertainment. Ja, Ja. zoiets noemt ze dat. Of we gaan bootjes kijken in de Maas of in de Maasplassen. Kijken of je dolfijnen tegenkomt in de Ook, Maas. Ja, ook dat, dat ja. we aan het door zitten. Meestal zijn de Duitsers met hele grote dikke boten. Hè? Ja, dat zien dan meer walvissen en geen dolfijnen. Ja, ja. Ben Jij ik hebt de wel- bekleding uitgezocht? Ja, de kleur eigenlijk. En er zaten toevallig dolfijnen op, dus ik denk... Is dat de originele kleur? Nee, het is origineel wit. Ja, staat zelfs nog op het kenteken. Ja, zoiets, hè? er staan ook kenteken. Hij is hem zelf... Ja, ja. Ja, Zelf is dat... voor de cargo bijna weggegooid. Zo slecht wordt het. En toch nog gelukt. zitten bescheiden. Ja, ja. Ja. Is dit zo handig? Ja, toen dat tijd wel, hè? Maar je bent er nog Oh, langzamerhand no, wel een no. beetje vanaf, hè? Ja. Dacht je ouder, hè? Die zou langzamerhand weer opgeknapt moeten worden, die auto. Want hier en daar heb je dan een klein plekje zo, maar we hebben er plezier van, hè? En dat is het belangrijkste. En er komen mensen langs die vinden dit interessant. Ja, zoals wij. Ja. Ja. Hé, maar zingt het nou goed? Zit er een holtere... Een houten plank, ja. Dat heeft de handige man ook zelf gedaan, hè? Ik vond dat mooi. Een houtstuur en een houten plank. Oh ja. Ook dat moet weer opnieuw wel. Geweldig. En wel, ja. Oh ja. Dat is voor de fietsers. Want als je klaksoneert, zijn ze zo boos, hè? Dan schrikken ze rot en dan zijn ze boos, maar ze fietsen dan links en rechts van de weg. En als je dan een bel hebt, denk je zo, er komt fietser aan, dan gaan ze mooi aan de kant. Dus tactisch. Ongelooflijk. Daar is over nagedacht. Ja. Ik moet heel eerlijk bekennen, Henny, ik zit zelf ook altijd in dubio. Zelfs als ik zelf op de fiets zit. En de wils lui inhalen, of het nou wandelaars of fietsers zien, dan zit ik altijd te denken van, moet ik nou bellen? Want ik heb wel een bel op de fiets. En normaal gesproken bel ik altijd, maar dan denk ik bij mezelf van, ja, als ik nou bel, dan schrikken ze misschien, dan krijg ik commentaar. Maar ja, als ze niks duis en de ries er voorbij, dan krijgen ze ook de commentaar. Ja. Dus het is lastig. Ik probeer gewoon de zo rustig mogelijke weetjes Ja. op te zoeken. Hopende dat ik niet meer tegenkom. Ja. Het is door de week wel makkelijk, hè? Ja, ja. Daarom zijn we nou ook door de week onderweg en niet zondags. Want zondags is het druk met fietsers en... Dan moest ze eigenlijk niet komen, hè? Nee. Hoe zit je zelf van? Heerlijk. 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 Of echt van de stad? Ja, Ja, geboren. Geboren en zoals ze zeggen, getogen. Heerlijk Noord. Oké. En een bepaalde week? Ja, Ja, willen we niet noemen. willen we gaan niet noemen. Oeh. Jawel, Vrijheim, maar dat zou dus de armste wijk van Nederland zijn, zoiets zeggen ze. Maar ja, ze hebben heel veel geld gekregen, misschien doen ze er wat mee. Knappen ze hem op. Zei ze nou een tijdje geleden niet dat de levensverwachting van mensen die in Heerlen-Noord wonen aanmerkelijk korter is dan de mensen die aan de andere kant van Heerlen? Ja. Geloof je dat? Nee. Nee. We zijn Oei. toch al aardig op weg naar de 80, hè? Ja. Dus laat maar gaan. Is dit dan het geheim misschien? Ja. Ja, waarschijnlijk. Ja. Ik ken er die ouder zijn. Ook dat. Ook in Ook Heerlen-Noord. in Heerlen-Noord. Daar ben ik nog niet de oudste. Dus. Wat heb je altijd gedaan? Ik ben eerst in mijngeweer, ondergronds. En daarna heb ik op ijzergieterij gewerkt. Onderhoudsmonteur. Dus je hebt echt nog onder de grond gezeten. Ja. En nog gezond. Nou hoor. Ja, Ja. toch wel. Nou, leeftijd wel, ja. Oké. Lopen wat krommer, hè? Ja, we lopen het krommer, het langzamer. We tellen niet meer zo zwaar.
En Henny? Henny, ja, wat heeft Henny gedaan? Op Eerst de een thuis mijn gebleven met de kinderen. Vroeger was dat zo, hè? Als je Ja. ging trouwen, dan was je klaar met werken. Hè? Ja, Of moest tenminste, je, dan ja, moest je kreeg je terugblijven. ontslag? Dus ik heb niet erg lang gewerkt, ook op de mijn. Niet ondergronds. En toen kindertjes, Hoeveel? 2 2. kleinkinderen. Die zijn inmiddels ook alweer groot, zijn ook alweer 25 en 27, de kleinkinderen. Dus we wachten op de achterkleinkinderen, hè? Maar dat is wel even duur. Schuurt nog niet op. Nee, hoef ik niet. En mogen de kleinkinderen in opa zien kevertje rijden? Ja, de kleinkinderen wonen in Haarlem. Oh. Dus die komen niet zo vaak. Maar ze hebben er wel alleen gezeten. Ja. Oké. Want kleindochter had ook al een gevarentrein. 4 meter. En toen was het boom. Nee. Toen heb ik de handrem aangetrokken en gezegd, nee, kom maar. Dat was- Hey, en dus de is ook op de koel gewerkt, kantoor? Ja, op de Julia was dat toen de tijd. Op kantoor, ja. Ja. Een paar jaar. En ben je hem door tegengekomen? Nee, hij was op de ON. Hij was in Heerlen. En Koos schrok haar toen al. Ja. Ja. Ja, dat is al van heel lang, want ze zijn volgend jaar 60 jaar getrouwd, moet je nagaan. Gaat goed, hè? Ja. Kwestie van volhouden, hè? Gewoon. Volhouden, uithouden. Ja. En blijven lachen, hè? En leuke dingen blijven doen samen. Zoals dit. Ja, eigenlijk zou we nou in Frankrijk zitten, hè? Ja. Ik ga meestal in de zomer een paar weken op vakantie. Met hem. Nee, niet. Heb ik ook wel eens gedaan, maar We zijn met hem wel al in Frankrijk geweest. Gewoon pas een orde gemaakt. Maar we hebben nu een caravan en dat ken hier niet. Een we hebben maar zo'n caravan, hè? kleintje, maar ja, een caravan. Ja. Het is- Maar waarom zit je niet in Frankrijk? Terwijl dat eigenlijk de bedoeling was. we houden alles veertig zo. Ik hou wel gebeld tot ik de caravan kom halen. We houden al afgesproken bij ons. Want we gaan immer in de nacht bij ons op de campingstore, maken we alles in orde. Hebben we ook al gedaan. En waar we heen gingen, waren overstromingen. Oh. Dus er wordt de boel overstroomd. Hebben we gezegd, ja, dan wachten we nog even. Hè. Maar het is nog geen mooi weer geworden. Want de zoon is daar geweest en die is ook van eiland teruggekomen. Dus, En zodoende wist je ook dat het toch onder water stond. nee, Ja. dat hebben we op het nieuws gezien, 's avonds. Dus we zouden de dachten nou, ja, morgen gewoon en vanavond kregen we het nieuws op de televisie. Dan stond alles onder water. En welke streek is dat? De Elzas. Oh, Ja, dat was meer bij de Saar en zoiets, hè? Ja, ja. Saarlouis, Saarbrücken en zoiets allemaal. Dat was Dat flink stond nat. allemaal onder water. dan. ziet je dukker geweest in die streek? Ja, ja. Ja? Is dat aan te bevelen? Ja. De Elzas? Ja? Ja? Ja, het is een leuke streek. Ja. Beetje heuvelig. Lekker dingen. Mooie Lekker eten, bars. goed glas wien. Ja. Maar die hebben we hier ook. Nee, maar zei Johan, we hadden ook al een nachtje op de camping gestonden, maar Nee, afgesproken. afgesproken. Oh, ik dacht dat je hier al een nachtje op de Ja, camping. een nacht hier. We gaan bij ons de berg af, we hebben een camping. En ik wil de caravan niet voor de duur in orde maken. Ja, het is sowieso een doorlopende weg. Druk in de Is straat. dat die stadscamping van Heerlen? Ja, kan ze dan niet? Nou, volgens mij zijn we er een keer geweest. Er was, Het was is- toen een motorclub die was door. Hetjesvelen. Dat zou zo maar kunnen. Maar toen heb je alles weer ingepakt en... Nee, ik hou afgesproken. Dus morgen ga ik de caravan halen. Dan zit ik op de Hetjesvijver en de dag daarna gaan we één nacht. En dan maken we er alles in orde, kunnen we de caravan inlaaien. En dan vertrekken we van Doorhoed. En ja, dus dat is allemaal niet doorgegaan. Eén laatste vraag nog, Henny.
Allebei op de mine, weliswaar op een andere mine, en gekozen elkaar toen al. Maar wie is uiteindelijk de vonk overgesprongen? Maar dat was al eerder, hè? Ja, maar op Prié, woonden jullie op Prié. Ja, dat is een heel vreemd verhaaltje. Mijn zus en ik waren paaseieren aan het verven. En hadden we zicht op een telefooncel en er stond een stel jongens zo. We hebben dan mijn broertje eens heen gestuurd. En op een gegeven moment stonden die bij ons aan de deur te praten, die knullen. Was jij met 3 vrienden, hè? Ja. Ja, en toen hebben we afgesproken om te gaan dansen, dat deed je toen nog, hè? In de andere straat toen. En Ja, toen, ja. zo is het gekomen. Dus het begon met eieren verven. We gaan met eieren, hè? Ja, niet even. Knippen we dat eruit?